Pier en Marieke's zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt leek als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, die is heel speciaal. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Mist. Het is zo mistig als Pier en Marieke naar squallen rennen. Ze kunnen de bjemmen in het parkje maar kwalijk zien. Rennen wij wel goed? Ah, jawel, Vanke. Sjom maar. We binnen hier al bij het brechtje. Het liep het alweer zo oors in die mist. Ik zou je samen verdwalen kunnen. Ik en het. Ik in maar de eigen dicht won naar squallen rennen. We binnen hier om ons al 1000 keer langs gaan. Wat is dat daar? Wat is dit daar? Dat? Oh, je. Dat is dat staanbeeld om ons. Dat stiet er al jaren. Dat beeld van de oorlog. Wist wel? Het liep het zo wel een spook in de mist. Nou ja. Wist wat? Wij kennen zelfs wel van spookspillie. Voorbijgangers skrikkelitten. Dat is mij. Wat was dan? Nou, dan gaan we hier in Geest in. Een eindje van het paard hoor. En dan doen we de jas hoe de hollen. En dan heel stil staan. Ja. En dan? Als er dan iemand langskomt, bewegen we een beetje en meidje we spokkeloeden. Zien of ze bang worden. Hey, en dan naaien ze uit. Ja, en wij blijven gewoon staan. Er komen wel meer langs. Ja, leuk. Kom mij, net het dicht bij het paard. Ze maakt u net echt goed zien kennen. Pier en Marieke staan nog maar krekkleer als spook, maar de jas naar de holle. Of daar komt een famke onrennen. Die is echt onderwijs naar squallen. Zeg zo'n skrok. Nee, ik hier de jas zo regen. Wat? Oh, tutte. Maar hem zou de holle dwaan. Dat is wat schenkisten. Oh, denk erom. Sst. Daar komt er een. Ja. Sst. Die band. Zeg dat? Speel steen. We moeten wat meer bewegen. Een beetje donsje als een spook. Ja, of op en del. Sst. Nou, daar komt de trimmer. De trimmer roenelhut. Maar doet er de spoken zich, brieken hem haste bonken om voor te komen. Hij stoode het parkje uit, Savieren skrokken. Pier en Marieke hier in de grutste willen. De ene naar de oren voorbijgonger lieten ze schrikken. De meesten maakten gauw dat ze voortkwamen. Doet elke niet op squallen weer of op het werk, waart het stil in het parkje. Hé, Pier. Zullen wij... Pier? Pier? Pier, wat best? Pier! Doe net zo flauw. Oké. Kom hier nou. Ik kom. Anders komen we te let op squallen. Die is bang, hè? Wat die zeker? Nee, hè? Maar wij moeten avanceren. Als Pier en Marieke eindelijk bij squallen aankomen, is elke hier al in. De squallen is al lang begonnen. Gauw hingen ze de jassen op en klop je aan bij de deur van haar lokaal. Juf, ze wil leuk wezen. Ik weet het. Als ik het net dacht hier. Pier en Marieke, welkom in je salet wij? Sorry, juf. Maar wij winnen een beetje let, omdat... Een beetje let? De squallen is al een kwartier in. Kom je hem nog een keer omzetten? Ja, maar het kwam omdat het zo mistig weer, juf. Mistig. Ja, het is wat mistig, ja. Maar wat zoe dat? Juf, het is zo mistig dat we de squallen net met vinden kon.
Zo. Nou, dan weet ik het goed met je makken. Jim bleef nou squaltiet krik zo lang zitten om de mist helemaal oplutsen is. En jij daar liet ik je hem net gaan. Ja, want ik ben bang dat je hem oors op de waaromreis werd verdwalen. En dat mooi al die spoken.